We beginnen met het bericht dat het OM laat weten dat er meer aanhoudingen zijn verricht. Het gaat om een langdurig onderzoek naar corruptie binnen de UOOW. Dat is de voormalige dienst Openbare Werken en valt onder het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning. Vorige week 4 aanhoudingen, 3 mensen van de UOOW en een aannemer. Maandagochtend een aanhouding van een van de partners van de mannen die vorige week zijn opgepakt. En dat is een vrouw die een administratiekantoor runt. En ook vanochtend waren er weer aanhoudingen. Tenminste, het Openbaar Ministerie bevestigt dat de mensen zijn gearresteerd, maar geeft verder geen informatie. Dat heeft allemaal te maken met het onderzoek dat nog lopende is. Er worden meerdere aanhoudingen niet uitgesloten, maar vooral wordt benadrukt dat ambtelijke corruptie het vertrouwen in het gezag van de overheid ondermijnt en daarom hard wordt aangepakt. Ook wordt benadrukt